Schalling. Hier is Simply the Best. Johannes, 4-4. Een en als superzaal in de stad. U zag het. Mooi opwaarts gebouwd. Prachtig behang. Dubbel plekrentemoeder en een breedrente grootmoeder. Hoge vakwaarde. En behaalde in 2016 het sportpredicaat. En dan de muziek erachter en dan komt hij helemaal, dames en heren, goed tot uiting. Op draven kan hij als geen ander. De kampioen van de Heksenkeuring 2015. Morgen aan Johannes 4-4. Wat een zweefmoment, wat een achterbeen, dames en heren. Een en al actie van achteruit. Stoer is hij en kijk naar dat imposante behang. Niet voor niets als hij de kampioen mee was een paar jaar geleden. Zoltan Schalling. Johannes 4-4 klimt er weer in. En dan gaan we iets meer aanmoedigen. Laat je horen voor Johannes. Whatever you want, the champion of 2015, Johannes 4-4. We gaan hier. Kijk, dus ongelooflijk die beweging. Mensen, dit is mooi. Wat laat hij zich zien? Misschien nog één ronde, dames en heren. En dan hebben we genoten van het optreden van Johannes Zoltan Schalling. Prachtige presentatie van de voormalig kampioen. 7 jaar nog maar. Wat een race, dames en heren. Prestage eerste premie verdens extreem hoog. We hebben een paar nakomelingen van Johannes zo dadelijk aan u te laten zien. Pavelboek gaat open. Applausje voor Johannes de Zoltan Schalling.